Ik wil graag een verhaaltje vertellen. Dan heb je dat papier gewoon beet. Oh, hoe mag ik het doorzetten? Ja, weet ik niet. Als we met een stander hebben, dan sjuk het niet. Ik wil het visje bij de vet. De wier dat mandje, maar die zei helemaal niet. Ik zei, oh, het mandje, waar is dat nu weer? Je struinen waarom en de heren steen het zuiver. Dan zangen we, jong. Bij de harde vis, er wieën had matje, maar die zei helemaal niet. Oh, had matje, wat is dat nu weer? De struinen waarom en de heren steen het zuiver. Oh, had matje, die gaat rest. Ik nog bij de dier en hij schijt door de rest. Oh, wat matje, we zitten om maar de kop. Oh, wat matje, zet dan weer erop. 60 letter, ik stier weer bij de veer. Er wie een liedjonkje, maar die zei heel dan meer. Ik struinde waarom, de vraag is mij nog nieuwe. Ben op eerste oud en mijn eigen steen het zuiver. Mijn dier gaat rest. Kom mij maar heljen, hij schijt door de rest. Oh, wat matje, dit wie het partij. Oh, wat matje, die lippen voorbij. Oh, wat matje, mijn dier gaat rest. Kom mij maar heljen, hij schijt door de rest. Oh, wat matje, dit wie het partij. Oh, wat matje, die lippen voorbij.